ben jou aan het dwalen? Ik weet het water wat voortstromen. Nou. Vroeger Wacht even. Vroeger toen lag het alleen mooie kruinen. Nou, die oude mensen die hebben zagen bijgezien om dat het water er al rein kon. Nou. Maar toen kwam de ruilverkabeling en die hebben alles haast vluchtgekoud. Nou ja, dan bleef het water op de longen staan. Dus je bent nog een greppeltje aan het maken? Ja, ik maak hier een goten. per greppelt. Want ze hebben ze wel draineren, buizen in de grond. Maar ja, dat is heel kwetsbaar. Hè? Het zit verstappen en alles meer. Ja, dus vroeger ging het eigenlijk beter voor elkaar. Nou, naar mijn mening dan wie dat wel mooi. Je hebt twee verschillende lezen aan. Ja. Zo die moet ik er nog in en die stiet er nog. En dan, ja, dan ben je zo om dadelijk snijden te keven, you know. Maar ja, die moet toch ook een beetje broek worden. De oren wie lek. Ja, Mag ik vragen hoe oud je binnen? 76. 76. Ja, je hebt er wat van te maken. En zo ben je grootgebracht. Maar die is net de tijd om op te houden dan. Feitelijk wel. Ja. Maar ik doe ook zo lang terug ook, als het gebeurd is. Ja. Even de lezenskien. Ja. Eet is tijd, of net? Ja, eerst even eten. Ben je dichtbij? Hier. De eerste huis. Bij de drempel en dan het eerste huis. Dat riappel te keep. Wat ben je dan het langskomen? Ik heb net jongen, zo snel. Hele bijste riappel. Ja, je hebt best de rappels te Ja. keer. Ja. Nou, lekker eten, succes. Ja. Ontjen. Je ik maar. Dank u wel. Nou, het beste maar, hè. Oh, het beste!